Welkom bij het programma Gewest Friesland. Daarin laten we elke week een reportage zat die wien in het programma Van Gewest tot Gewest, wat voor de nationale televisie weer. Maar we hadden het vanzelfs daarin een regionale invloed. Die komt van Johan van der Zee, maar die had het eerste van die reportages maken. En ik stel Johan nou een vraag hoe de tijd. Van nou, wat is het mooiste plakje van Friesland? Het blijkt het planetarium te wezen. Vond je dat ik? Nee. Maar Lieke Goort. Het is een mooi gebouw, hè? Maar er zijn mooiere gebouwen. Ja. Maar Lieke Goort had er een reportage over maken, die komt uit 1981. Ik vind dat wij het planetarium wat onderschatten als Friesland. Dat weer, want ik had nog 2 reportages daar maken. In elk geval één, heel in het begin dat ik bij Van Gewest tot Gewest werkte. En later deze, maar dat weer nou ongeveer van 200 jaar bestaan. Ja. En wat je net zo goed in voorkomt, maar dat weer dat Harke Terpstra, Harke Planeet, die houdt dus het verhaal altijd. En die zien je daarvoor precies woordelijk hetzelfde verhaal als het zien je daarna. Ja, en het zie je niet daarna. Nou, hij is daarna vrij komen ophouden. Maar... 200 jaar planetarium IJsinga in Frensen. Hier komt de reportage uit 1981. Er komt een botsing van sterren of zoiets. En dat maakt zo'n grote brand. En dan gaan we er allemaal aan. Hier krijgt boven Franeker zeker. Kan toch ook ergens anders gebeuren in Amsterdam of nog veel verder weg? Hier in Amsterdam en Pries en weet ik wat voor grote steden er nog meer binnen. Alles zal branden. De dag des oordeels en de der verdervingen der godloze mensen. De dag des Heren zal komen als een dief in de nacht, in welke de hemelen met een gedruis zullen voorbijgaan zullen. Ik heb een zwart omrand bericht, de dag des oordeels is in zicht. Kwam ik monter u vaak tegen, zingend opgewekt langs wegen. In de stad, op straat of plein, heel bedroefd moet ik dan zijn. Want ik heb een zwart omrand bericht, de dag des oordeels is in zicht. De conjunctie van de planeten, Jupiter, Mars, Venus en Mercurius, gelijk ook de maan, zal geschieden op de 8e mei in het jaar onzes Heren 1774. En ik verkondig u, de apocalypse is reeds aangebroken. Een grote toorn is van voor het aangezicht des Heren uitgegaan. De aarde zal nederstorten in de zon, die poelen des vuurs. De dag des oordeels is nabij, degeen die oordeelt, dat zegt gij. Vergeving, Heer, in deze zang, wij zijn zo bang, zo bang, zo bang. Maar dat alles is voor IJzer toen toch aanleiding geworden hier een planetarium te gaan maken. Hij wou met behulp van het planetarium aantonen dat ook het staande van de aarde uitgezien wel eens een aantal planeten zo in één richting dicht naast elkaar in de hemel, dat er in werkelijkheid in die wereldruimte nog ontzaglijke ruimtes tussen beiden bleven, zodat er van een botsing geen sprake kon zijn. Daarom heeft IJzer hier toen aan de zolder van zijn woonkamer dit planetarium hier gebouwd. Hoeveel voesten sjoggen, Jono? Kennen ze dan botsen? Ja, nou zei hij. Nou, wat vreeg ik nou? Nou Kennen ze dan botsen? Ja, nou snappen we niet meer hoor. Ik kan Lieke goed zin en morgen praten. Om het de mensen toch nog een keer duidelijk te maken, ging IJsinga nu zijn vrouw Pietje vragen of hij een planetarium in zijn woning mocht bouwen. Pietje vond het goed, als het maar niet langer dan 7 jaar duurde. En dat lukte. De tentoonstelling in het Franeker Koopmanshoes houdt zich niet alleen met IJsinga bezig. De moderne ruimtevaart is ook vertegenwoordigd. Maar ook de wijze waarop men vroeger met de kennis van aarde en heelal bezig was, komt aan de orde. Zo zijn er erg mooie 17e-eeuwse globes te bewonderen.
Er is veel te zien dat herinnert aan het wiskundeonderwijs aan de vroegere hogeschool in Franeker. En ook wordt er nogal wat aandacht besteed aan tijdgenoten van IJsinga, die net als hij de sterrenkunde als liefhebberij beoefenden. Ja, dat is echt heel leuk. Bij het navlooien van deze materie kom je een aantal dingen tegen waarvan je zegt van hé, merkwaardig dat het juist in Friesland is gebeurd. Vele autodidacten die in Friesland in de 18e eeuw bezig waren met astronomie, met sterrenkunde. Hoe zit dat nou? Waarom nou juist in Friesland en in Nederland juist in mindere mate? Er werd natuurlijk aan sterrenkunde gedaan, maar in Friesland was echt opvallend dat veel mensen, autodidacten, daarmee bezig waren. Ja, je zou een aantal facetten kunnen aangeven, maar het is nogmaals, het is niet zeggen van daar en dat is het nou exact. Bijvoorbeeld, Boelens, een 19e eeuwse geschiedschrijver, zegt dat Friezen bij uitnemendheid geschikt zijn voor het wiskundeonderwijs. Dus daar zou je uit kunnen concluderen van een soort aangeboren aanleg van Friezen voor wiskunde. Ingebouwde wiskundeknobbel. Ingebouwde wiskundeknobbel. Denk eens aan en de invloed van de hogeschool. Die is natuurlijk onmiskenbaar. Professoren als Metius, Foulenius, die echt belangrijke publicaties in de moederstalen hebben laten uitgeven. En die hebben natuurlijk een invloed gehad. Maar denk eens aan de bron van inkomsten in deze noordelijke provincies. Dat was landbouw en veeteelt. Men was dus sterk afhankelijk van het weer. Dus er werd aan weersvoorspellingen gedaan. Door de een met een natte vinger, maar door de ander middels berekeningen. Jan Pieters van der Bilt was zo'n autodidact. De kijkers die deze man, die eigenlijk timmerman van zijn vak was, maakte, staan op de tentoonstelling. Ook de maker van dit torentje was autodidact. Ja, dat is een zekere Herger geweest. Die heeft zich veel bezig gehouden met berekenen het maken van zonnewijzers. Hij was dorpsschilder in het dorp Winsum, dorp hier in Friesland. Hij heeft deze toren ook gewoon voor liefhebberij dus gemaakt. En het merkwaardige is dat hij die zonnewijzertjes allemaal gemaakt heeft van deksels van verfbussen. U ziet, het is een toren met 8 verschillende zonnewijzers. Voor elke windrichting een zonnewijzer. Die wijzertjes die werpen dus de schaduw van de zon over die skaalverdeling. En dan kom je op die manier aflezen de tijd. Hij heeft er ook een haan op gemaakt. Maar op de staart van die haan zit nog een vogeltje. Dit noem je een astronomisch uurwerk. De mooiigheid speelt bij het maken een grote rol. Nog een astronomisch uurwerk. De maker was molenaar van zijn vak. Klaas Ottes Jelbema, landmeter uit Witmarsum, was geen saaie cijferpiet. Het unieke van deze handschriften is dat ze niet alleen zijn voorzien van prachtige tekeningen, maar hij heeft er ook rijmpjes bij gemaakt. Ik zal er één voorlezen. Meetkonstenaren strepentrekkers, hoekmeters, wees nu vrij verblijd. Spring op van vreugde, dit is wat lekkers. Zie, wijsheid groeit nog door de tijd. Nou, en zo gaat het door. Het is helemaal voorzien van prachtig ingekleurde tekeningen. Met steeds weer een bijpassend rijmpje. Een molenmaker uit Workum maakte een tellurium. Het is gemaakt door een Bokma, Allians Bokma. Die was molenmaker, later stadsarchitect te Workum. En die heeft ook voor liefhebberij dit apparatus gemaakt. En daar ging hij s'avonds wel mee op stap naar verenigingsvorm. Dan gingen de demonstraties, hield die lezingen met de demonstraties van
de beweging van de maan en de planeten en de aarde enzovoort. Als men die arm gaat ronddraaien, dan draait de aarde om de eigen as. De maan die loopt om de aarde, keert daarbij altijd de verlichte zijde naar de zon toe. Die zon die ziet u hier in het midden voorgesteld door een olielamp. En ook Mercurius en Venus die draaien dan rond. Nou kunnen we het niet met dat grote ding laten zien. Want... Nee, het gaat op het ogenblik een beetje moeilijk. Maar er staat een kleine en daar gaat het wel mee. Ja, nou dat is ook een soort van planetarium in het klein. Daar kan men met behulp van een hendeltje kan men dat ronddraaien. U ziet hier de zon in het midden. En dan ziet u, als men er zo ronddraait, de planeten Mercurius, Venus, aarde met de maan, Mars, Jupiter en Saturnus ronddraaien. U ziet die kleine planeten die het dichtst bij de zon staan, die gaan het snelst. Mercurius die loopt in 88 dagen om de zon, Venus 225, aarde een jaar, Mars bijna 2 jaar. Deze gaat heel langzaam, Jupiter heeft zo'n 12 jaar nodig om 1 keer rond te draaien. Saturnus doet er bijna 30 jaar over. U ziet hier ook nog bij de aarde de maan. Ook de 4 manen van Jupiter. Een stuk wat manen bij Saturnus met een ring. Toch is het planetarium nog veel knapper, hè? Dan, Ja, kijk, dat gaat allemaal in de juiste tijden rond, hè. Hier ziet u dus het slingeruurwerk. Die slinger die regelt de gang van het hele mechanisme. En dan ziet u erboven een klein radertje. Dat is het ankerrad van de klok. Dat loopt rond in 45 seconden. En dan steeds door overbrenging van kleinere op grotere raderen heeft IJzer die beweging van 45 seconden vertraagd tot 29,5 jaar toe. Dat is dan een vertraging van 1 op ruim 20 miljoen. En alles heeft IJzer hier bij kaarslicht in elkaar moeten zetten. Keilbuizen had men in die tijd nog niet. U ziet ook dat de slinger betrekkelijk kort is. Het was IJzer zijn oorspronkelijke bedoeling geweest er een grotere, langere slinger in te maken. Maar dat mocht niet van zijn vrouw. Want hij wou een secondeslinger maken, dus een slinger die 60 secondelingen per minuut maakt. Maar die moet een meter lang zijn. En daar had IJzer hierboven geen ruimte genoeg voor. Dan had hij een opereerd zoldertje moeten maken. Maar dan kwam die slinger juist onder in de bedstee te hangen. En dat vond Pietie te onrustig. De reportage over het planetarium die begon met toneel. Ja, dat is bij mij wel vaker. Dat is heel vaak is dat zo. Ja. Nou, in dit geval, er weer dus een hele manifestatie in Friendship. Nou, onneering van het 200-jarige bestaan. En een van de onderdelen daarvan, wie dit stukje toneel was dus juist. Dus ik had er hier net zo bot, maar het mij hierbij sleept, als dat ik op het oren gevallen was als die had. Maar het begint met toneel. Maar die neemt dat bij Van Gewesteren weer al dat deed ik. Nee, door die ja, dat deed ik vaak. De best wat een toneelman. Dus ik kom echt een beetje uit de brood. Toneelbrood, ja. Maar dat, en dan, ik word op een gegeven moment een Jossa reportage en denk van, waar gaat dit nou eigenlijk over? Dus, maar dat hier over de conjunctie, hè? Dat samen, en dat was eigenlijk de reden dat het planetarium er weer. Ja. Men weer bang dat die planeten in elkaar omvleden. Ja, precies, ja, dat klopt. En er weer dus echt nog in het Koopmanshuis een tentoonstelling over al die mensen uit diezelfde streek die het echt met kijkers en dat soort dingen. En dat hier Adrie den Oudsten, die daar door de conservator die hier dat al in bij elkaar bracht. Prachtige beelden van het planetarium. En het is nou uw mooiste plekje van Friesland. Tenminste, dat had Leeuwardenkrant en Omroep Friesland bepaald. Zullen wij u daar maar aan horen. En naar Monijn gingen. Ik wil de eerste reportage in. Jongetje 86 is het. En het liep het eerst wat neer, zeg al hier. Maar er komt vanzelf wat kleuring. Paul Christian Bos is 30 jaar. De laatste 10 jaar woont hij in Molenend in Friesland. Helemaal teruggetrokken. Een bewuste keus omdat hij zichzelf een volmaakte schildertechniek wilde aanleren. Door dag en nacht te werken en te studeren. Tot nu toe waren exposities een enige contact met de buitenwereld. Zoals een overzichtstentoonstelling dit jaar in het Prinsessenhof in Leeuwarden. Volgend jaar komt er hoogstwaarschijnlijk een boek over hem uit. Het totale isolement is een beetje voorbij.
De laatste jaren is het leven een stuk menselijker geworden. Het is niet zo makkelijk. Je moet vechten, behoorlijk. En het is ook zo dat het werk zelf je moet veel leren, je moet veel experimenteren. Je moet ook geestelijk veel leren. En het was gewoon zo dat het werk mij volledig, maar dan ook volledig in beslag nam. En nu is het zo dat dat doet, ook als ik er niet ben. Als je begrijpt wat ik bedoel. We hebben, laat ik zeggen, we hebben nu een grijpte relatie. We begrijpen elkaar beter. En dat laat mij ook wat meer vrijheid. En ik geloof dat het werk ook ten goede zal komen. Dat voel ik eigenlijk wel als zeker. Je hebt natuurlijk met mensen te doen. En dan moet je eerst ze gaan ontdekken. Je moet eerst eens kijken, gewoon, hoe de neus lopen, de monden lopen. En dan ga je vanzelf, dan moet je vaak in een hele korte tijd hun kleur leren zien. Hè? Iets van hun uitstraling, hun ziel. Ik weet daar niet de woorden voor te vinden. Maar daar begin je natuurlijk mee. En dan laat je het op je inwerken. En langzaam maar zeker begin je een soort eenheidsgevoel te krijgen. En dan begin je, dan ga je zitten, je gaat krassen. En ineens krijg je een idee en dan ga je dat uitwerken. Je kijkt dus of die houdingen kloppen. Dan langzaamaan kom je tot een plan, een begrip. En dan, zodra je dat in zwart-wit gedaan hebt, dan ga je het met kleur doen. Met olieverf in dit geval. Omdat kleuren vaak het moeilijkste zijn om een huis dat daar in een soort vage half zonlicht, half schemerlicht van de schaduw van de berg, om dat enigszins te kunnen benaderen, moet je een vaag idee hebben van welke kant de kleuren op moeten gaan. En dat kun je vaak beter verwoorden door het eerst eens te gaan oefenen, te gaan uitproberen, te gaan bezien. Wat ik gedaan heb, dit is een eerste laag, dat wil zeggen, dit is een olieverflaag, maar voorbereidend op de lagen die er overheen zullen komen, die dan naar het uiteindelijke resultaat zullen leiden. En in dit geval bijvoorbeeld zie je hier een lichter weliswaar, maar toch een grijzige ondergrond. Een grijzige kleur. Als ik daar straks eventueel met een hele lichte tempera overheen ga, om dat met wit op te hogen, zoals het heet, dat wil zeggen, ik ga wat doen met die verf, waardoor die zowel meer licht gaat uitstralen, maar ook zijn karakter verandert iets, zodat hij beter de volgende laag kan dragen. En ik ga dan eroverheen met een rood. Dan bereik ik op een hele simpele manier een rood dat ongrijpbaar de kwaliteit van die kleur, van die heuvel beïnvloedt. En dan krijg ik het eindresultaat dat inderdaad die bladeren opstralen in een rode lucht.
Ik wil uitdrukken wat ik in me heb. Wat ik in me voel, wat ik voor me zie. Wat een onderdeel van mezelf is en wat eruit moet. En wat op het platte vlak wil. En dan is het heel logisch en heel normaal en heel doodgewoon dat je dat doet met doodsmateriaal. Dat je dan door en door moet kennen. En wat je ook, waar je ook zeg maar rustig eerbied voor moet hebben. Voor mijzelf is het, hoewel ik het leuk vind om te doen, want ik vind het namelijk geweldig dat ik met mijn verf kan spelen en mijn verf kan laten spreken wat ik wil uitspreken. Maar voor mij is het heel normaal en zelfs een beetje zwaar werk eigenlijk om die verf te maken. Maar het is niet helemaal zo. Er zijn gewoon redenen voor dat ik die verf zelf moet maken en me niet kan verlaten op koopverf. Het is ook iets, je moet het ook ontdekken, ook omdat materiaal, dingen hebben een eigen leven en een eigen wezen. En voordat je daar ook maar een klein stukje van kunt begrijpen, zul je zelf moeten groeien. Ook in je begrip. En dat vraagt werken, dat vraagt experimenten, dat vraagt overtuiging. Dat vraagt obsessie. Ik hier nog nooit van Paul Christian Bos jet, dat ik deze reportage zeg. Nee, dat kan. Ja. Maar hij is nog altijd actief, ja. Ook in Friesland. Ja. En ik ben er doe, ik ben een keer op patent maken. Dus, nou, hier is een kunstenaar en die is heel bijzonder. Want die werken dan met hele oude materialen en daar mij eens even te zien. Nou, hij woorde ook in het begin naar die eens, maar we hadden daar West en een bijzondere man, maar die hele bijzondere schilderijen echt goed verkocht aan hele rijke mensen in Canada en weet ik waar. En daar maakte hij het voor. Ja. En als ik nou op internet zie en zijn naam intyp, dan komt het nog voor en dan verkeert het nog altijd hetzelfde soort schilderijen. Ja. Maar die man ziet het volslijn in zijn isolement, als dat zo is. Dat is maar hoe komt hij dan in de wereld te landen om zijn spel? Dat weet ik echt net. Nee. Hij hier dus wel dit ding voor hem verkocht. Ja. En dit internationaal contacten hier, zodat hele rijke mensen, want het kostte net een editie, die schilderijen van hem. Nee, die kon dat keerpie. Ja, maar en joden ook opdrachten. Hij moest er van besteden zelf, maar dat doe ik niks hoor. Werd het er dan nog, dat wist dat weet ik niet, maar nevens mij wel. Ja, oké. Ja. Paul Christian Bos, we kennen hem nu uit 1986 en hij bestaat dus nog altijd als zodanig. Het programma van gewest tot gewest bestaat net meer, maar wij laten wel zien wat er zo nog aan in ziet in het programma Gewest Friesland, wat er elke week is. Want dan,